Wat we hier hebben is wat lijkt op een P-transceiver. Dat was het ook oorspronkelijk, maar het is een BITX17 door mij gebouwd. En hierover heb ik een lezing gegeven. En die delen van de lezing die wil ik graag op YouTube plaatsen. Dit apparaat, waarbij het geheel SSB-signaal wordt opgebouwd met een VXO en een eindtrap. En kijken we naar de andere kant. Dan zien we dat daar de bedrading loopt, een paar relais, luidspreker, afstemming en de koeling van de eindtrap. De afstemming geschiedt door middel van een duimwiel. Aan en uit en de volume. Nee, sorry, alleen de volume. Hier doen we aan en uit. En verder niks. Hij is ongeveer 6 watt output op 18 MHz, 17 meter band. En de presentatie die ik wil geven, die bestaat uit een heleboel losse delen, waarbij per stukje van het blokschema een uitleg wordt gegeven. Hoe het te bouwen, hoe het af te regelen, wat alternatieven zijn. En op die manier kan een complete transceiver gebouwd worden en al dan niet aangepast worden naar eigen behoeften. Dus abonneer op dit kanaal en de volgende delen komen vanzelf.